Nee is in Friesland zo massaal het werk deadline als in de eerste weken van mei 1943. Het weer midden in de Tweede Wereldoorlog en deze grote staking weer het keerpunt in het Friese oorlogsleven. Want die tijd ondergingen de Friesen het lot van de Duitse bezetting nogal ernstig. Maar zo'n de werkwegering van 1943, die je de naam Malkstaking kregen, veroorde de houding van de meesten bot. Ze begonnen meer en meer onderdoekers te helpen, liedsen en soms gruttere verzetsdieren te plegen. Heel april 1944, 3 weken voor de definitieve eind van de Tweede Wereldoorlog in Europa, werd Friesland bevrijd door het Canadese leger. 1 augustus 1939 kondigde de Nederlandse regering de algehele mobilisatie aan. Alle militairen en reservesoldaten moeten naar haar kazernes en stellingen toe om haar te richten op een oorlog. Europa staat dan op het punt in de bron te vliegen. Duitsland en Italië binnen op oorlogspaard, houden al een paar oorlogen bezet, maar een echte oorlog is nog net uitbrutsen. Dat zal niet lang meer worden en elk zet hem schrap. Een paar dagen na de mobilisatie, op 1 september 1939, valt Duitsland Polen binnen. En 2 dagen later verklaren Engeland en Frankrijk de oorlog aan Duitsland. De Tweede Wereldoorlog is begonnen. Maar het wordt nog aan 10 mei 1940 voordat de Duitse soldaten Nederland binnenvallen. Een belangrijk strategisch punt is de stelling bij Kwameterzoon aan het begin van de afsluiting. Op Pinkstersnij, 12 mei, komen de Duitsers aan de kop van de afsluitdijk te staan. Ze bezieken de dik op te komen, maar het Nederlandse leger had een goed opsteld in de kazematten en werd verschillende aanvallen aan te slaan. Maar op 15 mei houdt Nederland hem oer en moeten de soldaten de kazematten verlitten. De Duitsers marcheren nou vrij uit Usloni. De bezetting begint. De bezetting betjut de eind van een paar spannende oorlogsdagen en daar binnen meesten ooit voor blied mee. Het leven wordt weer oppakt. De Duitsers brengen water en rijst. De meesten prottelen wat door de bezetting dat ze niet meer vrij binnen en zo, maar er binnen ook voordelen. Er is bijgelijks een soort werk te doen. En na jaren van economische crisis is dat wel noffelijk. Een enkeling docht wat in het verzet, maar de meeste mensen hadden het vooral druk met haar duistere lippen. Dat veroordeelt in de mei van 1943. De Duitsers werden heel iets strenger en bepalen nou dat de Nederlandse soldaten die het in 1940 gevangen namen, maar later weer vrijlitten wien, weer opnieuw oppakt worden zullen. Ze moeten in Duitsland in fabrieken aan het werk. Op meerdere plekken in Duitsland lezen mensen tussen 30 april en 3 mei uit protest haar werk doen. In het grootste pad van Nederland wordt het daarom de meistaking genoemd. Fabrieken komen stil te liggen. Winkels houden de dwarren dicht. Boeren die het hier en daar net wen binnen om te staken, doggen massaal mee. Ze leveren de molken niet meer aan de zuivelfabrieken, maar jou het waai aan de meesken of let het in de veert rennen. Zo krijgt deze periode, die maar een paar dagen wordt, vooral in Friesland de naam Malkstaking. De Duitsers maken met grote vredens een eind aan de Malkstaking. Ze vieren het stoonrucht in. Dat betekent niet het oors als dat ze elke die nog trostaakt, gewoon deerzitten. Dwongen door dit geweld gaan de meesten weer aan de slag. Maar van nu aan is de stemming definitief bedaan. De Lietse verzetsgroepjes krijgen in een volle meer stiepen uit de bevolking. Joden krijgen onderdoekplak. En mannen die het eens naar Duitsland aanmaten om te werken, verstap je haar. Een spectaculaire actie wordt houden in Ljouwert. In de feestnis daar zitten een soort mensen uit het verzetfeest. Een groep mooie weet zonder in je schot te lossen het gebouw in te komen en de meeste verzetsmensen vrij te krijgen. Als het geallieerde leger West-Europa bevrijdt, binnen het de Canadezen die in Friesland in april 1944 de bezetter verjaaien. Het verzet speelt hier een belangrijke rol bij. Ze hebben in de rin van de tijd een soort wapens te pakken kregen en zorgen ervoor dat de Canadezen vrij makkelijk terug Friesland komen kunnen.
Op 5 mei 1945 jouwt de Duitse legertop Nederland oer. En 3 dagen later, op 8 mei, binnen alle Duitse legers in Europa verslagen. Als aan de orenkant van de wereld letter ik Japan hem oerjouwt, op 14 augustus 1944, in de Tweede Wereldoorlog, de grootste en verschrikkelijkste oorlog eer in de wereldgeschiedenis, die uiteindelijk zo'n 55 miljoen doden kosten had, definitief die.